werd omgetrokken. Leendert Verveda dook voorafgaand aan dit historische moment in de gemeentelijke archieven van het beeld en vertelde ons iets over de geschiedenis van de jamfabriek. Het is een bouwwerk dat in 1917, 1918 gebouwd is. Toen begon Sloep. Johannes Sloep begon hier met een, wat dan in het beeld is, ook een jamfabriek en niet een jamfabriek. En toen had hij dus dit gebouwd om de boel met de stoomketel, om de boel naar de lucht in te krijgen. Sloep is hier begonnen in Sint-Anne in 1897. Toen is hij wat begonnen om de boel wat te conserveren, fruit en baaien en zo. Daarna is hij verhuisd in begin 1900 naar Leeuwarden. Daar had hij ook een fabriek gehad. Maar in 1917, 18 is hij weer omgekomen. Toen had hij het bedrijf van zijn huid overgenomen. En toen had hij dus deze Skostien ook gebouwd. En dit is de Skostien van de enige jamfabriek in heel Friesland. Dus wat dat aangaat is het wel een bijzonder moment dat het laatste restant van Sloep jamfabriek in Sint-Anne nou tegen de vlakte gaat. Soort Sint-Anne buurters hij hier werkt? Hier hebben we verscheiden Sint-Anne buurters werkt, want ik denk dat het een belangrijke industrie was in die tijd. Hier waren dus hier omheen, we staan hier nou midden in het bos. Dat heet dan ook het bos. Er waren een heel groot haven, er waren een groot fruit en die gaf met name in het fruitseizoen gaf dat dan aan de protmensen gaf dat werk. Hier is heel wat de wereld in gaan. Want hij exporteerde dat niet alleen, hij bracht het niet alleen in Friesland, maar hij exporteerde dat ook. Hij bracht het door heel Nederland en ook daarbuiten. Dus hij had een groot afzetgebied ook. Wanneer is de fabriek sluiten? Dat is in begin jaren 60. In 60, 61 toen lukte dat niet meer. Toen wordt dat eigenlijk wat minder. Toen kon hij ook niet tegen die grote industrieën aan. Er worden de massaproductie, nou dat waren hier dus niet. Dan waren het te kleinschalig voor. En ik dacht dat in 1961 had hij het Sloep het dus verkocht. En toen is hier een garagebedrijf in vestigd. Het is niet verschrikkelijk jammer dat dat stukje historie, die oude jamfabriek, Skostien nou tegen de vlakte gaat? Nou ja, je moet er even bij stilstaan of het werkelijk een historisch monument is. Hè? En nou, als je het nou goed bekijkt, dan is het een wraksoortje. Ja. Ik denk ook dat je, en daar is wel even naar kijken, ook gemeentewerken heeft er even naar kijken. Nou, het is gewoon te wrak en het is te onveilig om de ding staan te laten. En om nou te zeggen dat alleen deze piep een historisch document is voor die jamfabriek, dat ken ik dus zelf ook niet inzien. Hoewel ik grote waarde hecht aan de historie en om er wat van te bewaren. Ik ken dat wel volgen hoor, dat die omgaat. Ja. Nou, straks maar een stukje stier met een huis denk ik. Ik neem al een paar stenen mee, dat waren ook de bedoeling, ja. Ja. Sloper Bouke Postma had groot materieel ingezet. Een graafmachine, een shovel en een kraan van BKF waren nodig om het historische bouwwerk op veilige en verantwoorde wijze tegen de vlakte te halen. Sloper Postma. We proberen hem meter voor meter naar beneden te halen. Nou, we hadden al gehoopt op een lekker bommetje eronder in één keer plat, maar dat wordt hem niet, hè? Ja, nee, dat was eigenlijk wat te duur. Dat kost minimaal een 6.000, 7.000 gulden. Dus, dat was wat te bot. Dus dan doen we het zo met elkaar. Dan wordt een stukje bij beetje met beleid naar beneden halen. Dat proberen we, hè? Dat weten we nog niet. Maar... We hopen toch wel dat het ding goed opvalt, want er staat ook een huis achter. Ja, hij gaat niet aan doen. Dat komt wel goed. En dan breekt het moment suprême aan. Vrouwen en kinderen worden in veiligheid gebracht. De kranen trekken hun kabel strak. De kraan met de bovenste kabel trekt het eerst. Geheel volgens het boekje glijdt het losse bovenste deel met daverend geweld op de grond, vlak naast de schoorsteen. Ook de tweede kabel, vlak onder het midden van de schoorsteen, wordt nu aangetrokken. De motoren geven meer vermogen en dan wordt het definitieve vonnis over de schoorsteen van Sloeps jamfabriek voltrokken. Het grootste deel komt naar beneden. De grond trilt als een laatste stuiptrekking van wat eens een belangrijke industrie was op het beeld. Reina Faber haalde opgelucht adem toen de gammele schoorsteen was omgehaald. Maar toch, echt blij is ze er niet mee. Nee, ik vind het heel jammer. Maar ja, vanwege de veiligheidsoverwegingen moest het gewoon. Ja.
Niet even over het huis in zeten, want als hij de verkeerde kant uitvalt, dan gaat het plat. Ik was, nou helemaal weet ik, was al wat bang hoor. Ja. Je weet het niet, hè? Kijk, ze berekenen het allemaal wel, maar je weet nooit wat hij doet. Zijn nou wel heel gelukkig dat hij die goede kant uit wil. Ja, ik heb ook even klap, maar heel eerlijk weten. Ik denk, hé, gelukkig, ja. Ja. Maar ja, toch maar. De man weten wel wat ze doen. Hè?